Dit is mijn huiskamer, ja. Ja. Hier heb ik de hele Heineken-verzameling in. Dat is maar gezellig. Ja, zeker. Ja. En ik had ik mee opzet onder, want als ik verzitten in een huis had, dan... Ja, dat is ik hoofdzaak onder in een huis dan als ze hier komen, dus dan kan iedereen het zien. En wat zeggen ze dan? Ja, de ene die zei ik hou ervan en de andere zei ja, ik hier het in een huis hebben, ik hier het in een hok hebben, maar ja, ik ben op mezelf. Ik heb geen huishouding, dus ik ben zelf baas, dus daarom mag ik in een huis aan. Je bent wel een echte fan, hè? Ik ben echt een fan, ja, inderdaad. Ja. En hoe ken je dat dan? Ja, hoe ken dat dan? Ik ben ooit mijn Heineken-verzameling begonnen, toen ik Heineken glazen. En daarna is er een oorstekker weer aan. En het is een Heineken Petje weer aan. En ik ben nu 12 jaar ongeveer bij Heineken in Drachten, Heineken brouwerij in Drachten. En toen ik daar kwam, ja, uiteindelijk, ja, ik ga hurry op doen, om het samen te zeggen. Het een achter het oor aan. Maar joh, werk ik nou bij Heineken? Ik werk bij Heineken, ja, klopt. Ja. Wie dat dan ook een droom die uitkwam? Of dat je bij Heineken aan het werk ging? Achteraf wel. Ja, want ik had er best net zijn. Ja, best net zijn. Maar je zit er dus de hele dag in de Heineken? Ja, maar dat is niet erg. Dat is niet erg, daar hou ik wel van. Daar hou ik wel van. Ja, dat moet zo wezen. Ja, inderdaad, ja. En heb je dan ook een Heineken dekbed? Ik heb geen Heineken dekbed, nee. Als die er is, ik weet niet als die er is, maar dan heb ik die al hebben verzeld, maar nee, die heb ik nog niet. Dan sliep ik nog in. Dan, ja, nou, heerlijk dan. Ja, inderdaad. Juist. En waarom heb je dat zetten litten? Ja, ik hou van Heineken, dus ik denk dat ik maar op heren. Dus dan heb ik het, ja, daarom heb ik het er uiteindelijk in zet. Maar je ging er wel 4 in, hè? Ja, maar ja, je hebt een hobby. Of je hebt geen hobby en ik heb een echte hobby en daar heb ik alles voor, kleren. Ja. En als je nou in een bar zit en je komt een leuke vrouwtje in en die drinkt Amstel. Dan hoek ik net. Nee, dan hoek ik net. Nee. Nee, maar Heineken, kleren. Zijn wat ik Heineken drinken? Ja, uiteindelijk al, ja. Ja. Jo, ben je rechtlijnig? Rechtlijnig. Rechtuit, recht aan, inderdaad.